Goedemorgen, we hier een dag maar van alles wat. Er weer zinnen, er weer bewolking en we hier nek buien. De verwachting voor de komende dagen is toch dat het eerst bloot en ik joenen vannacht hebben we een afwisseling van bewolking en opklaringen. En de meeste buien die zullen dan waarschijnlijk in het kustgebied verdwijnen. En dan hebben we ook weer kans op hagel en misschien ook wel tonger. De temperatuur die zakje naar zo'n 3 tot 4 graden en daarbij hebben we een matige en krachtige wind en die komt uit het zuidwesten. En dan morgen een dag met deelslag op het programma en dan zeggen we regenwetter en overal bewolking. De temperaturen die komen te lezen om de 6 of maximaal zo'n graad niet waardgebied. En daarbij hebben we een matige en krachtige wind uit het zuidwesten, een windkracht 6 in het waardgebied. En dan willen we het daar aan het vooruitzicht voor de komende dagen. Dan komen we bij Vreed en dat wordt toch wel een interessante dag. Het ziet er nu dat er in het zuiden van het land een storm komt. Net bij u, ik hoor het op een windkracht 8 uit het noordwesten. En met die noordwestelijke wind wordt er koude lucht ongeveerd. Want we zeggen maximumtemperaturen van Vreed, van sneeuw en van sneeuw op een graad of 5. Dan hebben we Vreed een dag met een heel soort regenwetter. Maar de dagen daarna zeggen we toch wat buien komen. En dat zijn dan ook interessante buien. Want er kan wel eens een winters karakter in zitten. En dat betekent dat er sneeuw en sneeuw kans is op weer te sneeuwen. En zoals het nou zit, houden we die koude lijn nog wel wat terug. En takken nog weken. Nog een hoofdelijke jong verder.